Welkom bij Thuis in Limburg vanuit vakantiepark de Weerterbergen in Weert. U ziet het, ik ben helemaal klaar voor vanavond, al helemaal in het oranje. En de gasten van Thuis in Limburg vandaag zullen u helemaal prepareren voor de wedstrijd van Nederland-Duitsland vanavond. Zo stel ik aan u voor Ger Bekkers, de schrijver van het voetbalwoordenboek Duits-Nederlands, Nederlands-Duits. Ja, dat mag voor geklapt worden, mensen. Ja. Verder in deze uitzending Limburger Willem Jansen, die bij FC Twente voetbalt. En we hebben voor de nodige sfeer gezorgd. Dat doet Dieter Koblenz. Ja, Fiesta Mexicana Staling. Absoluut. Maar we beginnen met Ger Bekkers, schrijver van dit boek. Duits-Nederlands woordenboek. Ger, welkom. Dag Maurice. Ger, ik ben Maastrichter hier, dus ja. ik ken gewoon plat. Zeker. Ja. Ger, vertel eens, waarom heb je dit boek geschreven? Nou, ik ben al jarenlang betrokken bij het voetbal. Ik heb zelf gevoetbald, weliswaar op amateurniveau, tot mijn 23e ongeveer. Bij de club die nu Sportclub Jekerdal heet, een fusieclub. Sportclub Jekerdal. Ja. Daar ben ik nog verbonden aan de jeugdopleiding. En ja, ik heb zelf Duits gestudeerd. Ik ben leraar Duits aan het Arcus College. Duits leraar, hè? Ja. Nou, dan ene met het andere verbonden. Voetbal als hobby. Als passie eigenlijk, mag ik wel zeggen. En daarneven het vak Duits. Alles wat met de Duitse taal te maken. Voordat ik even op dat boek kom. Ik zei het voetbal als passie, want ik ben ook nog aan de club Bayern München op de een of andere manier verbonden. Ja. Een jaar of 8 geleden heeft mijn zoontje, die toen 7 jaar was, metgedaan aan een talentendag daar. Ben ik automatisch in contact gekomen met de scoutingsafdeling. En van het een kwam het ander. Sindsdien, dus nu 8 jaar, ben ik tipgever voor het Belgische en Nederlandse profvoetbal. Voor Bayern München. Voor Bayern München, ja. Ja, prachtig. Ja, leuke hobby. Ja. Hey, maar ik begreep nu die achtergrond, maar wie kwam ze erbij? Waar is het idee ontstaan dat ze zei van, hey, gewoon een Duits-Nederlands voetbalwoordenboek schreef? Ja, Maurice, ik zou zoals altijd liefhebber van het Duitse voetbal ook naar de sportshow te kijken op zaterdagavond van kleins af aan al. En op een gegeven moment denk ik een aantal jaar geleden van, god, daar zien we een hoop waar die seizoen een sportverslaggever hier zeggen. En dan vroeg ze zich af, ja, wat betekenen die nu eigenlijk in het Nederlands? En dan pakten ze een woordenboek en het zit er niet in. Ja, en dat zien een hele complexe woord. Ja, Nederlands. Nummer eens gaat voorbeelden, want dat is het. Ik zal eens het voorbeeld noemen. Ja, als het over een vaarstoelmanschaft. Een vaarstoelmanschaft, wat is dat? Dat is een team dat ieder jaar wel weer opnieuw promoveert en degradeert. Ja, het VVV... Het VVV-effect, maar dan op zijn Duits. Ja. En dan hebben ze die eierschalentroepen. Eierschalentroepen. Dat is een jong, onervaren team. Ja. Dat pas komt en dat nog gans moet gaan maken. Ja, dat soort woorden, die vindt ze dus niet in de woordenboek. Vond ik dus ook niet. Dat is wat anders dan wat ik dan gelijk denk. Er zal Schwalbe instaan, Tor. Dat zien de inmiddels ingeburgerde woorden. Dus ze zeggen Schwalbe, Auspoetster, angstkekenaar, huur ze nu weer. Duitsland is een angstkekenaar, Portugal is een angstkekenaar voor Nederland. Maar dat zien ingeburgerde woordjes, zoals wie herbstmeister. Dat wordt in het Nederlands ook al gewoon gebruikt. Ja. Maar de Duitse taal karakteriseert zich daardoor dat ze één woord hebben. Ze moeten in het Nederlands een hele omschrijving voor hebben. En dan moesten ze dus eigenlijk maar gewoon maken, een Nederlandse vertaling. En dat is het leuke als je een beetje spielerij hebt met de Nederlandse taal en het Duits. Om daar leuke woorden te vinden. Ja, wat vindt zich de mooiste voetbaltermen? Want dat lijkt me lastig. Ja, dat is lastig, zeker als je van Duits houdt. Ik vind het heel leuk omdat Robben ook bij Bayern München speelt. Vleugelflitser. Vleugelflitser. Een behendige, snelle speler die langs de lijn opgaat. Heel frappant vind ik ook Jokertor. Ja, als de invaller scoort. Als de invaller de goal maakt. En de Duitser is precies, als ze een penalty krijgt. Duitsers zien daar toch wel meesters in, hoewel Bayern natuurlijk daar in de finale natuurlijk wel een steekschot laten vallen. Maar dan hebben ze over een 11 meter en een penalty. Maar de Duitsers maken het dan wel heel precies. Die zitten dus een foul 11 meter of het is een hand 11 meter. Ja. En ja, dat is weer het secuur. Dus dat die Duitse puntelijkheid. Duitse gründlichkeit. En dat ze dus wel weten hoe ze het over. En dat maakt het leuk. Nou, op een gegeven moment had ik zoveel woord op kladjes geschreven. Sportshow kijken, maar ook Dakika lezen, voetbaltijdschrift, internet, alle webpagina's. Maar ook met Duitse voetballers te praten, met Nederlandse voetballers die in Duitsland waren. Met Van Bommel, met Van Marwijk. Je hebt ze allemaal ook dan nog gevraagd? Die heb ik ook eens gevraagd als ik ze sprak. En Louis van Gaal in zijn goede tijd bij Bayern. Ja, en dan heet er
ook opmerkingen over de woorden die ik de machine wil gebruiken en die heren wil gebruiken. En ja, zo verzamelt ze het een en ander. En Van Gaal was toch geen held in zijn Duits? Nee. En als ze toch wel hebben over iemand die slecht Duits sprak en zijn tijd tot er bij Bayern kiepte, dat was Jean-Marie Favre. Ja. Ja. Wat zei hij? Dit stopte de penalty toen, hè? Stopte de penalty, ik weet dat niet meer precies. Het is allemaal op YouTube. Ik aante die goede hoek. Ik aante die goede hoek. En zo ging dat maar een paar minuten lang door. En dat schaamde zich niet. Nee. Prachtig. Dus ik kreeg eigenlijk ook vanuit de hoek van voetballers, zowel Duitse voetballers in Nederland en België en Nederlandse voetballers in Duitsland, maar ook trainers. Van goh, er is geen woordenboek. Je moest op kunt uitzoeken. Nou, dat hebben ze wel voor het Engels, dat hebben ze voor het Frans, voor het Italiaans, voor het Spaans. Dus dan ga je op internet zoeken en dat is er gewoon niet. Nou, toen heb ik een uitgever gevonden die bereid is om dat voor zijn rekening te nemen. Dus eigenlijk, Ger, ze die twee passies, het Duits en het voetbal, hebben ze in één gevoegd. Ja, en dat is het leuke. En daar hebben een hele hoop lui, zowel de voetballiefhebbers hebben dat gedaan. En misschien als ze vanavond niet naar de Nederlandse televisie kijken, maar naar de Duitse tv. Ja. Dan denken ze van, hé, hoe heet dat over? En als ze een kaart krijgen, een ampelkaarten, dan denken ze meteen, wat krijg je nu? Hè? Ja. Ampelkaarten, eerst een gele en vervolgens een rode kaart. Ja, schitterend. En dat is het. Ik heb het idee dat veel Limburgers naar de Duitse tv kijken op het moment dat Nederland first staat. Ja, dat idee heb ik ook wel. Dat ik snel ook wel. Zeker op het einde dan, als ze interviews moeten sturen. Dan vind ik het ook leuk om te sturen van wat ze nu allemaal te zeggen hebben. Ja, ik heb zelf ooit een Duitse trainer gehad, Norbert Ringels bij VVV. Ja. Die zei, Junge, die Mannschaft hat das vollste Vertrauen in dir. Maurice, Junge, wenn du an den Ball bist, dann geht die Post ab. Wirklich, die haben die Hose gestrikken vol. En dan had ze het kippenvel. Dan ging ze al een veld op. Die taal heeft toch impact. Ja. En de Duitsers, zoals ze vanavond ook zien, die blijven gewoon. En dan krijg je dat woordjes met Kampf. En Kampfgeist, Kampfwielen en Siegeswielen. Dat is altijd... En bij alle mannen in Arken zingen ze nog altijd, dat is altijd zoals op de tribune gezegd, we willen euch kämpfen en siegen zien. Ja. Dat zien toch wel frappante zinnen die ze dan doen. Maar wie zit zich vanavond dan voor de televisie? Nou, als Nederlander natuurlijk. Ja, maar best zich dan ook alleen met de wedstrijd bezig of best zich ook met dat commentaar? Kijk ze naar de Duitser of naar de... Nee, ik kijk naar de Nederlander. Naar de Nederlander? Ja. Maar als het de Nederlander voor staat, dan wil ik nog wel een sap naar de Duitse tv. En we sturen wie de vlag erbij hangt in het commentaar. Maar ik kijk naar de Nederlander. Ik denk dat ze toch wel winnen. Het zal krap worden. Oeh, die denkt dat we winnen? Ja, 2-1. Ik mocht blijven. Ik mocht blijven, Ger. 2-1, tekenen we voor op dit moment. Ja. Want het is allemaal een beetje spannend. Ja, ik denk dat er zitten nog wat spelers. Afgelopen zaterdag 7 basisspelers van Bayern München in het team. Ja, die hebben toch ook een vrij zwoer seizoen achter de rug. Maar ik denk toch dat, ook een beetje mijn Bayern hart aan, dat de Duitsers toch wel flink gas zullen geven. En ik zou het jammer vinden als de jongens niet weer komen. Maar Nederland en Duitsland tip ik toch eens nummer 2 en 1 in de pool. Dat zei Pierre Vermeulen eergisteren hier in de uitzending ook. Dus ik hoor je eraan. Ger, ik bedank je alvast voor de komst hier naar de studio. En laten we hopen dat we vanavond die uitslag krijgen. Ik hoop het ook. Ja, dan is het nu al gelijk tijd om een beetje sfeer nog in die uitzending te krijgen. Wat dacht je van Dieter Koblenz, Fiesta Mexicana? So, Freunde, für all die Leute, die zu Hause sitzen, ein bisschen Wärme in diese Sonne. Ich sage Hosta! Fiesta, Fiesta Mexicana, heute gebe ich zum Abschied für alle ein Fest. Fiesta Mexicana, es gibt viel Tequila, der glücklich sein lässt. Alle Freunde, die sind hier, feiern noch einmal mit mir, wir machen Fiesta Mexicana, weil man dann den Alltag und die Sorgen schnell vergisst. Adio, adio Mexico, ich komme wieder. Sombrero te quiero, ich habe dich so lieb. Fiesta Mexicana, auf der kleinen Platz hat der Lachmann und singt. Fiesta Mexicana, weil zum letzten Tanz die Gitarre erklingt. Juanita, Pipe, ja die zwei,
sagen noch einmal goodbye, wir machen Fiesta, Fiesta Mexicana, weil das Wunsch und Leben die Liebe zu uns. Adio, adio Mexiko, ich komme wieder zu dir zurück. Adio, adio Mexiko, ich grüß mit meinem Sombrero Piñero, ich habe dich so lieb. Und da gehen wir wieder. Ich sage Hossa, Hossa, Hossa. Fiesta, Fiesta Mexicana, bald schon wird es hell, denn morgen ist nah. Und ich küsse Carmencita, denn ich weiß, die Stunde des Abschieds ist nah. Weil der Lied Musik auf ihn, weil wir uns ja wiedersehen bei einer Fiesta, Fiesta Mexicana. Dann wird alles wieder so schön, wie es mal war. Hossa! La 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 oh oh. Fiesta, Fiesta Mexicana, heute wird wieder alles so schön. Ja, du wirst sehen, darum bin ich bald wieder da. Hossa, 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 ole! Ja, de Fiesta Mexicana was dat. Wij gaan heel even wat anders doen. Wij gaan een uitstapje maken naar de doelman van Rode JC, Prus, over de kansen van het nationale team van Polen. Door de goede ervaring met Przemysław Titon haalde Rode JC 2 jaar geleden nog een doelman uit Polen, Mateusz Prus. De reservekeeper wacht nog steeds op zijn doorbraak in Nederland, maar volgt natuurlijk ook de verrichtingen van de Poolse ploeg. En door is zijn vriend en oud-rode keeper Titon inmiddels de vaste reservekeeper geworden. Let me ask you this: you're going to have the European Championship in Poland. You're Polish. How does it live there? Because here everything is starting to get orange. How do the Polish people look at it? Yeah, I think it's one of the biggest event in history after we get independence. All people are under-impressed and excited, and all country, is preparing for this event. And what do you expect from the Polish team? What do we expect? We have very equal group. Everybody can win this group. So it's difficult to say what we expected. People are shared half and half. Some people think we can have first position, but also some people are pessimists, and they think after 2 games will be everything clear that we'll not get promoted to the next round. So honestly I don't know. I don't want to predict. In the Netherlands they think we're going to win that whole championship, but they always think that. Yeah, you have a very strong team, and after last World Cup I think you have also good confidence and experience. It's very important on the competitions like that. If a team have experience and trainers know how to use all power, all energy in the team, it's very important. And also it's nice because almost on this European Championship will be almost same 18 or 22 players like on the World Cup, so it's very, very important. But then again, for Poland it's even more hard, you say, experience, because you didn't have to qualify, so you really don't know how it's... Yeah, that's the problem. We didn't have official matches, and also there's many rotations in team, but I think last 2-3 months we can look forward in better future, because for example we have very good 3 players from Borussia. Last time there were I think 3 best players in Bundesliga, and also a few players, 1 player from Arsenal, Szczesny. So we'll see, but it's a good question because we didn't have qualification, so I don't know. And who is the player we have to keep our eyes on? Titon, of course, if you're for Roda, but... You mean in Poland? I think 3 players from Borussia Dortmund. They won a trophy in Germany. They won a league competition, and they will play in a cup final. And I think they are the strongest. I mean Blaszczykowski, Piszczek, and Lewandowski, of course. And you said it, the goalie from Manchester, from Arsenal, but Szczesny.
Do you think Titon will get the call to be there? I really hope that Przemek will be first keeper, but last time it looks like the trainer made a decision because keeper from Arsenal, Szczesny, has played last 5-6 matches 1 by 1. So I hope Titon will be, of course, because but I say it from heart, but it's the reality is that Szczesny played last 5-6 matches, so we'll see. Last question: are you going to watch there in your own country? No, no, I don't gonna watch. I wasn't in my home 1 year, so all time I will try to spend with my friends and family, and take a rest from football a little bit. I will not go on any matches. Ja, we zijn weer terug hier aan de tafel en inmiddels aangeschoven Willem Jansen, speler van FC Twente. Willem, hartelijk welkom. Voor degenen die het nog niet weten, jij bent een Limburger, hè? Ja, zeker. Ja. Ja, ze vergeten dat nogal snel als je in Enschede speelt. Maar VVV Roda gespeeld, woonachtig geweest altijd in Wel. Ja. Waar viert een voetballer tegenwoordig vakantie? Tegenwoordig vakantie. Ik ben 3 jaar geleden naar Miami geweest. Daar was ik helemaal weg van. Daar ben ik helemaal weg van. Dat was echt een topvakantie. Maar je bent niet de enige. Veel voetballers hebben dat als bestemming de laatste jaren gekozen. Ja, klopt. Want toen wij daar waren, ik was samen met Ruud Vormer. En toen wij daar waren, kwamen we ook een hele hoop voetballers tegen. Dus dat klopt wat je zegt. En in Ibiza, hè, dat... Ja, sinds vorig jaar die trouwerij Wesley en Jolante. Vorig jaar of 2 jaar geleden, weet ik al niet meer. Ja. Maar is dat ook helemaal hot weer? Maar wat is het dit jaar, weet je dat? Heb je iets meegekregen? Want... Ja, Polen, Oekraïne denk ik. nee, geen idee. Nee. Dat schijnen genoeg vrouwen te zijn, maar dat is een heel ander... Maar Willem, jij gaat dit jaar niet op vakantie? Nee, ik ben al geweest. We zijn al terug. Dus vroege vakantie dit jaar. Mas Paloma, de Gran Canaria, dat is ook prima voor mij. Ik neem aan een hele rustige vakantie, want je bent tenminste, je vrouw is in blijde verwachting. Ja, precies. Dus ook nog de laatste loodjes nu, dus de laatste weken. Dus voor ons was het een hele passieve vakantie. Dus veel uitrusten en lekker luieren. Ja. Ja. Aanstaande vader. Ja, spannend. Vind je dat spannend? Dat wou ik dus vragen. Heb je je daarop voorbereid? Nu begint het wel heel erg te kriebelen. Op het begin heel erg natuurlijk, toen je het nieuws hoorde van ze is zwanger. En de laatste weken, nu begint het wel weer steeds dichterbij te komen. En daar kijken nu wel heel erg naar uit. Zeker. Mogen we al weten wat het wordt? Een meisje, ja. Een meisje, ja. Dus straks moet je vlechtjes draaien? Ja. Als ze maar niet gaat voetballen, heb ik al afgesproken. Nee. Geen vrouwenvoetballen in huizen, Jans? Liever niet, nee. Hoezo? Ik moet even kritisch zijn, hoezo? Nee, dat ben ik geen voorstander van. Nee. Waar zie je nou het meeste tegenop dan als vader? En wat lijkt jou het leukste? Ja, het leukste lijkt me toch wel weer kind zijn, zelf ook eigenlijk. Dat je toch wel een beetje die... dat je wel lekker in de weer kan zijn en met die kleine en zo. Dat lijkt me heel leuk. En gewoon natuurlijk het verantwoordelijk zijn. En dat lijkt me echt fantastisch. Ja. En waar kijk je tegenop? De poepluiers? Ja, uiteraard. Maar toch een beetje ook die... ik denk een stukje angst dat je dadelijk denk ik krijgt. Datzelfde verantwoordelijkheidsgevoel. Ja, ook weer. En denk het wel. Ja, dat je toch altijd een stukje onzekerheid hebt. Ja, mooi. Ja, heel veel sterkte, ook van Yves, jouw vriendin, wil ik zeggen, mevrouw inmiddels. Ja. Hey, we gaan het over Twente even hebben. Je hebt een overstap gemaakt van Roda naar Twente. Ja. Wat voor veranderingen kwam je allemaal tegen? Ja, het is gewoon natuurlijk een stuk grotere club en dan merk je in alles. Media, de druk die erbij komt kijken, meer publiek, meer aandacht. En, Europees voetbal. Europees voetbal natuurlijk, ja. Dus veel drukker schema en wedstrijd na wedstrijd. En daar moet je echt aan wennen. Want daar wilde ik naartoe. Dat lijkt me een wereld van verschil. Van dat je 1 keer in de week in principe speelt bij Roda. Ja. Nou, gewoon echt 3/4 seizoen 2 keer in de week bij FC Twente. Ja, zeker. Maar natuurlijk op fysieke vlak. En je moet daar, je systeem moet daar aan wennen.
Maar ik vind met name het mentale vlak. En dan merk je ook wel aan het einde van het seizoen dat je dan... bij Roda vond ik ook wel fijn als ik vakantie had na een seizoen. Maar nu merk je wel echt dat het meer impact heeft. En wat ik zeg, vooral het iedere keer klaar zijn voor een wedstrijd. Dat is wel, dat is gewoon een groot verschil. Is dat niet het meest onderschatte in het voetbal? Is dus echt het mentale aspect. Het iedere keer weer naar die wedstrijd toeleven. Kijk, normaal heb je daar een week voor. En jullie moeten dat in immens korte tijd moet je omschakelen van die wedstrijd. Verwerken naar de volgende wedstrijd te weer staan. Ja, dat wordt zeker onderschat, denk ik. En dat is denk ik het allergrootste verschil. Voetbaltechnisch is natuurlijk ook wel, het gaat ook een paar tempeltjes hoger weer, maar zoveel verschil zit daar niet tussen. Maar vooral het mentale, daar moet je wel echt klaar voor zijn, want anders red je het niet, denk ik. En ja, daar heb ik zeker ook aan moeten wennen. En dat kan alleen maar als je daar natuurlijk dat meemaakt. Jouw seizoen was symbool voor FC Twente, jouw persoonlijke seizoen. Ja. Hoogtes en dieptes. Hele tijd basis gespeeld. Fantastische wedstrijden gespeeld. Aan het einde toch weer op de bank terechtgekomen. Hoe kijk je daar zelf terug op je seizoen? Ja, nou, je kunt het inderdaad stellen dat het een beetje het erin eruit is geweest. Maar ik ben altijd wel een beetje positief ingesteld. En vooral als ik nu dan op vakantie ga, dan doorloop je zo'n heel seizoen. En dan heb je er ook tijd voor. En dan ook gewoon echt de positieve dingen. Dan is het mijn eerste jaar bij een topclub. En vind ik gewoon dat ik veel gespeeld heb. En ik ben nog niet onomstreden basisspeler. Maar dat is gewoon het doel voor volgend jaar. En als je mijn hele carrière tot nu toe ziet, dan ben ik ook nooit het eerste jaar waar ik binnen ben gekomen, ben ik direct heel erg aanwezig, zeg maar. Dus dat heeft altijd even zijn tijd nodig. En dat gevoel heb ik nu ook dat het wel gaat komen. Is dat ook typisch voor jou, dat je daar ook meer als de gemiddelde voetballer over nadenkt hoe je jezelf kan verbeteren? Ja, ik denk het wel. En op een of andere manier heb ik altijd gewoon een aanloopperiode nodig. En om me ook helemaal vrij te voelen en wat ook alles kan laten zien. Alle blokkades zeg maar weg zijn. En dat gaat nooit bij mij van de een op de andere dag. Dat heeft altijd eventjes nodig. Maar ik hoop dat ik dat volgend jaar al kan laten zien. Ja, als het inderdaad hetzelfde gaat als bij VVV en Rode JC, dan is het tweede seizoen nu heel veel belovend. Ja, nee, precies. Ja. Nog even over de trainers. Je bent begonnen met Co Adriaanse en halverwege is die opgevolgd door McLaren. Ja. Het lijken me twee uitersten. In die zin van, zie ik Co Adriaanse als de schoolmeester die overal bovenop zit. En McLaren als... come on guys. Nee, totaal niet eigenlijk. Co Adriaanse was... Die had wel echt zijn eigen visie en die wilde het wel allemaal echt op zijn manier doen. En ja, dat brak denk ik uiteindelijk ook met de staf, de andere stafleden. Dus hij had wel een hele uitgesproken visie, maar hij was niet meer... Ik vond hem helemaal niet zo... schoolmeester. Nee, helemaal niet. En je weet wel dat je bij hem niet veel... dat je gewoon echt discipline en zo moet hebben. Dat straalde hij ook uit. En hij was je weet waar de grenzen liggen. Ja, en hij stond wel ook echt wel boven de groep. Hij is niet een trainer die wel eens tussen de groep en dan boven de groep. Hij was echt... En McLaren, die rare tik dat hij altijd te laat in de goud ging zitten. Ja, hij is echt heel veel waarde ook aan bijgeloof. En de hele mentale, hij is ook echt iemand die ook echt heel duidelijk uitspreekt. Bijvoorbeeld dat alles echt met een reden gebeurt. En dat zijn ook dingen, dat heeft hij dan in bijgeloof, heeft hij dat dan. Ja, wij hebben het, hoe klinkt dat dan op zijn Engels, zo'n pep talk van Steve McLaren? Nee, maar ik hoorde net dat je zei met de vorige gast van dat het in het Duits, wat jij zei met je vroege trainer, dat het anders overkwam. En dat vind ik ook met het Engels. Het is echt net of het meer bevlogenheid is op de een of andere manier. En dat komt wel echt aan. En hij is wel heel erg van de motivatiespeeches. En heeft hij dan ook een speciale coach, Bill Beswick, heel bekend in Engeland met name. Dus daar hecht hij wel heel veel waarde aan. En, Is dat voor de modale voetballer weggelegd, een motivatiespeech? Nou ja, of niet alleen een speech, maar ook met een filmpje vaak. En vooral in belangrijke wedstrijden. Ik moet zeggen, dan krijg je wel echt zin om op velden te gaan. En daar hecht hij misschien nog wel meer waarde aan dan het tactische verhaal. Vanavond, Nederland-Duitsland. Yes. Heb je het gevolgd? Ja, uiteraard heb je het gevolgd. Ja. Maar hoe heb je het gevolgd?
Ik heb voor het eerst volgens mij in mijn leven tot nu toe heb ik een wedstrijd thuis op de bank gekeken. Nederland-Denemarken. Maar ik heb toch iemand nodig waar ik mee moet praten van tactisch en de wedstrijd een beetje kan Dus je vrouw doorgaan. Nives heeft de tactische tips aangehoord. Ja, precies. En af en toe stond ik op de bank en dan weer... dus nee, ik leef wel mee. En, Wat vond je ervan? Ja, Van Nederland zelf dat tegen Denemarken, hè, dan? Ja, kijk. Boven alles staat dat ze natuurlijk dik hadden moeten winnen. En dat Denemarken echt 100% kans heeft gehad. En ook nog die goal deed toch wel een beetje pijn aan de ogen, vond ik. Was wel heel kinderlijk hoe ze hem tegenkregen. Maar, Kinderlijk verdedigd. Ja, kennelijk verdedigd. En ze hebben gewoon heel veel kansen gehad. Maar ik vond het niet een elftal dat echt... waar echt heel veel, waar alles klopte, zeg maar. Dat vond ik de absoluut linies te niet. ver uit elkaar, of wat bedoel je dan? Ja, vond ik wel. En ik vond de 4 aanvallers met Sneijder erbij dan en de 4 verdedigers met de 2 middenvelders. En ja, daardoor vond ik dat gat op het middenveld heel groot worden. En ik vind wel dat je met Van Bommel en de Jong in principe naast elkaar kunt spelen, maar dan moeten ze wel om de beurt... ook aansluiten. En ik vond dat zij met name met z'n tweeën echt te veel voor de verdediging en te veel achteruit liepen. Maar ondanks dat hebben ze gewoon genoeg kansen gehad. Dus, Maar dan jouw voorspelling voor vanavond, is die wel positief dan? Nederland-Duitsland? Ja. Ik voel hem al. Ja, ik voel hem al. Ja. Weet je wat? Ik weet het echt niet. We bewaren hem straks tot het toorschießen erachter. Dan gaan we met jou verder. Dit was Willem Jansen voorlopig. Wij gaan er even tussenuit voor de reclame.